Welkom bij weer een nieuwe kennisbankvideo van Kraakman. Mijn naam is Willem van der Zwaan, productspecialist en ik wil jullie graag meer vertellen over de 6-serie trekkers van John Deere. De 6-serie trekkers worden gebouwd in het Duitse Mannheim en zijn niet alleen in Nederland, maar ook ver daarbuiten een van de meest populaire trekkers. Dus de grootste serie van John Deere en daarmee een verkoopaantal in 2023 bereikt van 43.000 stuks. De 6-serie is in Europa verdeeld in twee verschillende subseries. Zo heb je aan de ene kant de 6M en aan de andere kant de 6R. Te herkennen aan de positie van de letters in het alfabet geeft een letter verder naar achter in het alfabet een luxere positie aan. Dus de 6R is in de basis luxer uitgerust en kan ook door middel van opties nog verder luxer uitgerust worden. Daarnaast heeft de R ook een grotere cabine. Het fysieke formaat van de cabine is zowel breder als langer in de rijrichting en ook ietsjes hoger. En daardoor heb je meer ruimte voor de chauffeur. De 6-serie van John Deere heeft een vrij uniek concept als het gaat om de bouwwijze. We hebben hierbij een chassisconcept. Dat betekent dat we twee chassisbalken hebben, volledig doorlopend van de vooras tot aan de achteras. Deze chassisbalken vangen alle krachten op van ook de aanbouwwerktuigen in de hef, fronthef en zelfs ook de frontlader. Bij de 6M kennen we 5 verschillende wielbasissen, variërend van 2,40 meter, helemaal doorlopend tot aan het grootste type 2,90 meter. Bij de 6R kennen we 4 verschillende wielbasissen, beginnend bij 2,58 meter tot aan dezelfde 2,90 meter. Op die manier kunnen we kiezen voor een compactere, wendbaardere uitvoering of juist voor een wat langere, stabielere, robuustere trekker. Voor ieder wat wils, voor verschillende klussen, verschillende types. In deze video wil ik jullie graag meer gaan vertellen over de trekker achter mij, namelijk de 6R 150. Dit is van de kleinste wielbasis, 2,58 meter, het grootste model, dat wil zeggen met het meeste motorvermogen. Daarnaast is de 6R 150 standaard uitgerust met een autopower transmissie. Wel hebben we nog de keuze tussen 40 km of 50 km per uur en wat betreft de bediening kunnen we gaan voor de optionele Command Pro rijhendel. Onder de motorkap bevindt zich vooraan meteen het koelpakket. In dit koelpakket bevinden zich alle belangrijke koelers, zoals de radiateur, oliekoeler, airco-condenser en brandstofkoeler. Deze zijn ook gemakkelijk toegankelijk voor dagelijks onderhoud of eventueel te reinigen. Zo zit er aan de zijkant een schuifje waarachter we een rooster naar buiten kunnen trekken om dit zo schoon te maken. Zo kunnen we ook de airco-condenser naar buiten trekken om deze eventueel schoon te maken. Alles gemakkelijk toegankelijk voor het dagelijks onderhoud. Want we weten, als het makkelijk is, dan gebeurt het ook. Bovenop de radiateur bevindt zich het luchtfilter. Eveneens makkelijk uitneembaar, zodat we het kunnen reinigen. Wanneer we dan onze weg vervolgen naar de linkerkant van de motor, bevindt zich hier de olievuldop en de oliepeilstok. Natuurlijk belangrijk dat het motorolieniveau blijven controleren en op peil houden. Daar rechtsachter zit het brandstoffilter. Met aan de onderkant het waterafscheider, zodat we kunnen controleren of er water in zit en zo ja, eventueel kunnen aftappen. Terugkomend op de motor. Deze 6R 150 is uitgerust met een 4,5 liter John Deere motor met 2 turbo's. 6R 150, het type nummer, staat voor het nominale vermogen. Dat wil zeggen 150 pk bij plusminus 1000 aftekastoeren. Maximaal, als we de motor gaan belasten, komt daar nog wat vermogen bij, tot aan 165. En uiteindelijk met boost in transport en aftekastwerk nog een keer tot aan 177 pk. Hiermee hebben we dus een zeer compacte trekker met een wielbasis van slechts 2,58 meter, een relatief laag eigen gewicht en toch 177 pk. Komend aan de voorzijde van de trekker is deze 6R 150 uitgerust met de zogenaamde Ultimate Fronthef met front aftekas. Wat betekent de Ultimate Fronthef?
Ultimate fronthef betekent dat de trekker is uitgerust met een uniek hefventiel voor zowel de hefcilinders als ook een uniek ventiel voor de dubbelwerkende functie voorop. Dat heeft als voordeel dat deze twee functies onafhankelijk gebruikt kunnen worden van de regelventielen achter. In een ander voorbeeld zouden namelijk zowel de hef als dubbelwerkende functie afgetakt zijn van ventielen achter en zijn die bezet tijdens gebruik aan de voorkant. Bij een Ultimate fronthef voorkomen we dat dus. Daarnaast heeft deze fronthef een positiesensor. Met deze positiesensor kunnen we allereerst in het display de hoogte van de heffenrichting aflezen, zodat we kunnen zien waar de heffenrichting zich bevindt. Maar het mooiste voordeel is dat we hefhoogte, werkdiepte en ook daalsnelheid kunnen gaan programmeren. En zo ook de fronthef kunnen meenemen in het kopakkermanagement. En eventueel zelfs gecombineerd met GPS op een vaste denkbeeldige kopakkerlijn kunnen laten heffen of laten zakken. Als laatste hebben we aan de zijkant ook nog een keer een afstandsbediening. Dat spreekt voor zich. We kunnen van hieraf de heffenrichting heffen en laten zakken, bijvoorbeeld bij het aankoppelen of afkoppelen van werktuigen. Verder zit er op deze hef de optionele Isobus stekker. Hiermee kunnen we bijvoorbeeld een Isobus gestuurde zaaitank voorop aankoppelen. Driepolige stekker voor eventuele constante voeding. 7-polige stekker voor verlichting. Een trekpunt. En aan deze kant nog een voorbereiding voor een drukloze retour. Hier zijn we aangekomen bij de achterkant van de 6R150. Deze trekker is uitgerust met alle gebruikelijke gemakken. Zo hebben we hier 3 dubbelwerkende regelventielen, welke we drukloos kunnen aan- en afkoppelen door middel van deze drukontlastingshendels. Natuurlijk hebben we een 3-punts heffenrichting categorie 3, in dit geval uitgerust met een hydraulische topstang, welke is aangesloten op het derde regelventiel en ik kan deze op beide spatborden door middel van deze afstandsbediening ook bedienen. Eveneens hiernaast ook de heffenrichting afstandsbediening. Aan de zijkant bevindt zich daarnaast ook nog de aftkastbediening. Wanneer ik van binnenuit de externe bediening activeer, gaan op dat moment de gevaarlichten knipperen. Mijn afterkas draait op dat moment nog niet. Ik stap af van de trekker, ik loop naar buiten en ik kan hier dan door middel van het vasthouden van de knop de afterkas laten draaien. De gevaarlichten gaan dan uit en op dat moment kan ik ook de knop loslaten. De afterkas stoppen daarentegen kan wel ten alle tijden. Wat betreft de trekhaak hebben we hier de zogenaamde 3-in-1 trekhaak. Dat betekent dat we onderin in dit voorbeeld een K80 hebben, welke we kunnen wisselen voor bijvoorbeeld een Python-fix en een stukje rails voor een hoogteverstelbare boventrekhaak. Rechts naast de topstang hebben we in dit geval de LoadSense of PowerBeyond aansluitingen voor een continu, pers, retour en LoadSense aansluiting. Deze retour is zowel voorzien van een hoogvolume retour als ook een lekleiding retour. Bovenin hebben we de luchtaansluitingen voor de luchtremmen. Dubbelwerkend hydraulisch remventiel. Dit dubbelwerkende hydraulische remventiel is in staat om te voelen of er een dubbelwerkend remwerktuig is aangesloten of nog een enkelwerkend werktuig. En op die manier kunnen we toch ook alle bestaande keepers of aanhangers met nog enkele hydraulische remmen aansluiten. Daartussenin bevindt zich ook hier aan de achterkant een Isobus stekker voor het gebruik van een Isobus werktuigen. En als laatste hier aan de zijkant de automatische stabilisatie van de heffenrichting. Automatisch in die zin, we kunnen door middel van de lengte van het kettingje instellen op welke hoogte de stabilisatie ingrijpt en op welke hoogte de stabilisatie weer loslaat. Dus als we de heffenrichting omhoog doen, valt de pal automatisch in de vergrendeling en als we de heffenrichting laten zakken, trekt het kettingje automatisch de vergrendeling weer los. Deze 6R is eveneens uitgerust met hydraulische cabinevering. Dat betekent dat de cabine aan de achterkant op hydrauliekcilinders gemonteerd is. Deze hydrauliekcilinders hebben zowel aan de boven- als aan de onderkant een accumulator met daartussenin een proportionele regelklep. Deze proportionele regelklep kan van 0 tot 100% open en wanneer deze 100% open staat, kan de olie volledig drukloos van de bovenkant naar de onderkant van de cilinder stromen en is op die manier
die cabine dus zeer soepel in de vering, zeer los zou je kunnen zeggen. Wanneer de klep volledig gesloten is, moet alle olie in de accumulator, zowel boven als onder, en kan dus de cabine nagenoeg niet meer bewegen. Dan is hij eigenlijk nagenoeg star. Deze regeling gebeurt volledig automatisch. Dat betekent ook dat de cabinevering altijd even soepel is, ongeacht of ik daar nu als persoon van 50 kilo alleen in zit of misschien met 2 mensen van 100 kilo, maakt niet uit. De cabinevering is altijd even soepel. Wel heb ik de keuze als chauffeur om in 3 stappen te wisselen van wat soepeler naar wat straffere beweging, puur voor mijn eigen voorkeur. Dan zijn we hier aangeland in misschien wel de meest luxe werkomgeving die we kunnen vinden op een trekker. Of kun je het eigenlijk wel een werkomgeving noemen? Dit is bijna net zo luxe als je woonkamer. We hebben hier een luchtgeveerde stoel waarop zich de armleuning bevindt, waarbinnen alle bediening, het hele scherm, alle knoppen, alle hendels binnen handbereik zijn te vinden. Rechts achter mij in de hoek bevinden zich diverse stroomaansluitingen, zoals eenvoudige 12 volt spanning, maar ook isobus aansluitingen. Extra snelheidssensoren kunnen we hierop aansluiten voor bijvoorbeeld een zaaicomputer, maar ook USB oplaadpunten voor je telefoon of iets dergelijks. Hier bovenin bevindt zich allereerst de afstelling van de elektrisch verstelbare spiegels. Deze zijn zowel verstelbaar voor de kijkhoek als ook voor de breedte. Daarnaast bevindt zich ook nog een schakelaar voor de verwarming van de spiegels. Hier bovenin hebben we een nieuwe 6-inch touchscreen radio. Op deze radio kunnen we niet alleen radio afspelen, maar kunnen we ook Apple CarPlay of Android Auto afspelen. Daarmee kunnen we de zaken als Google Maps, Spotify etc. afspelen op dit scherm. Aan de A-stijl bevindt zich het zogenaamde Corner Post Display. Op dit display is de belangrijkste informatie continu in beeld, zoals rijsnelheid, motortoerental, brandstofniveau, AdBlue niveau, luchtdruktemperatuur wanneer de trekker is uitgerust met luchtremmen en natuurlijk de motortemperatuur. Aan deze kant van de cabine hebben we als eerste een zeer comfortabele bijrijderstoel die we tevens kunnen inklappen en gebruiken als dinertafel, want hierachter bevindt zich namelijk de koelkast. Boven de koelkast hebben we nog een extra opbergvak. En boven in het dak hebben we in dit geval de optionele dakluik. Maar we kunnen er ook nog voor kiezen, mochten we een voorlader monteren op de trekker, kunnen we er nog voor kiezen om ook een panorama dak hiervoor te hebben. Dan is ook het voorste gedeelte van het dak volledig glas. Of we kunnen ervoor kiezen om een volledig gesloten cabinehemel te hebben. Voor ieder wat wils. Wat betreft transmissiekeuze is het bij een 6R150 vrij makkelijk. Iedere 6R150 is namelijk standaard uitgerust met autopower. Wel hebben we de keuze tussen 40 km/h of 50 km/h, maar dat is het dan ook. Een autopower transmissie is eigenlijk de John Deere benaming voor een traploze transmissie, ook wel CVT of IVT genoemd. Dit betekent dat we onafhankelijk van het motortoerental de juiste rijsnelheid kunnen kiezen en dat we zo een zeer soepele vermogensoverdracht en soepele snelheidsopbouw hebben tot aan maximaal 50 km/h. De John Deere Autopower is in zoverre vrij uniek dat ondanks dat het een traploze transmissie is, deze transmissie toch 3 keer schakelt. Hij is namelijk opgebouwd in 4 groepen. Wat resulteert in een zeer hoog mechanisch rendement en dat ondanks dat de transmissie natuurlijk hydraulisch traploos wordt gemaakt, we toch voor gemiddeld 80% een mechanische overbrenging hebben. Minimaal 60 en op zelfs 4 punten volledig 100% mechanisch zijn. Dit bewijst zich in het feit dat deze trekker zeer veel kracht overbrengt in het veld en uiteindelijk ook in diverse testen naar voren is gekomen als een van de meest efficiënte trekkers in zijn klasse. Laten we dan nu eens wat verder inzoomen op de Command Pro rijhendel. Het eerste wat je misschien opvalt is dat er een aantal knoppen op deze rijhendel zitten. De fabrieksinstellingen zijn zo ingesteld dat we bij knop B de fronthef hebben, knop A de hef achter. En met knopje 12 kunnen we het rijden op GPS activeren. Aan de achterkant bevindt zich de tuimelschakelaar voor ventiel 1, ventiel 2 en het activeren voor cruise control 1 of 2 voor het motortoerental. Wanneer we deze knoppen loskoppelen, kunnen we deze zelfs volledig gebruiken als isobus hendel. En dan hebben we op deze hendel 11 programmeerbare knoppen om te gebruiken voor onze isobus werktuigen.
Naast de Command Pro rijhendel is deze trekker ook uitgerust met een elektrische joystick. Met deze elektrische joystick kunnen we allerlei hydraulische functies gaan bedienen. Denk bijvoorbeeld aan een frontlader. Maar we kunnen hiermee ook de regelventielen van de trekker zelf gaan bedienen. Eveneens is deze joystick volledig isobus, dus de verschillende druktoetsen bovenop, aan de zijkant en aan de achterkant kunnen we ook gebruiken voor isobus functies, voor bijvoorbeeld een isobus werktuig te gaan bedienen. Voor extra bedieningsgemak is deze joystick ook nog voorzien van een vooruit-achteruit wisselschakelaar, voor dus op die manier te kunnen rijden en je linkse hand aan het stuur te houden en rechts te kunnen wisselen tussen de rijrichting. Voordeel van deze joystick, wanneer we daar hydraulische functies op gaan zetten, is dat die volledig proportioneel is. Zo kunnen we met een kleine beweging van de joystick een kleine hoeveelheid olie wegsturen en bij een grote beweging een grote hoeveelheid. Hier zien we het nieuwe G5 Plus bedieningsscherm. Het G5 Plus bedieningsscherm heeft een diagonale afmeting van 12,8 inch in tegenstelling tot het standaard G5 scherm van 10 inch. Het mooie van beide schermen is dat het volledig touchscreen schermen zijn. Wanneer ik nu bijvoorbeeld hier van mijn tweede regelventiel achter de hoeveelheid olieopbrengst wil instellen, hoef ik daar simpelweg maar op te klikken en ik kom automatisch terecht in het menu van de instelling van zowel de opbrengst, de beat, staat nu op 10, ik kan die terugstellen naar bijvoorbeeld 5. Ik kan de tijd, nu staat die op M van manueel, oftewel continu, kan ik terugstellen. Eerst in grote stappen en daarna ook in fijne stapjes, bijvoorbeeld 3 seconden. En nu zien we allereerst dat daar een balkje komt te staan tot aan halverwege. En als ik nu het tweede ventiel bedien, blijft hij 3 seconden geactiveerd en daarna springt hij terug. Dit geldt in feite voor alle instellingen. Wanneer ik van de heffenrichting achter, zien we hier de positie van de heffenrichting. Op dit moment ligt die onderin. Maar niet alleen de positie, als ik daarop klik, krijg ik meteen het volledige instellingmenu van de heffenrichting. Ander voorbeeld, aan de linkse kant zien we nu relatief klein het scherm van de GPS-bediening. Op dit moment staat er niks geactiveerd, maar we zien enkel het landkaartje. Dit is relatief klein, maar als ik daarop klik, wordt het meteen fullscreen. Ik kan hem ook weer terug verkleinen. Uiteraard hebben we een volledige menustructuur. Allereerst alle machine-instellingen, zoals heffenrichting, motor of transmissie. Diverse toepassingen, zoals bijvoorbeeld het rijden op GPS, maar ook een layout manager. Wat we in de layout manager kunnen doen, is het zelf maken van pagina's. Hier staat nu allereerst de standaardpagina, zoals die af fabriek is ingeregeld, maar we kunnen daar ook aanvullende pagina's aan toevoegen. Op deze manier kan ofwel iedere chauffeur, ofwel een chauffeur kan voor ieder werktuig een aparte pagina maken. Je kunt zich wellicht voorstellen dat voor bepaalde werkzaamheden het helemaal niet interessant is om de positie van de fronthef te zien, omdat we die toch niet gebruiken. Of we rijden in dit geval helemaal niet op GPS, dus hoeven we dat scherm ook niet te zien. We kunnen dus iedere keer naar eigen wens of naar het eigen werktuig de instellingen aanpassen en daar een pagina voor aanmaken. Wanneer we vervolgens verschillende pagina's hebben gemaakt, kunnen we ook wisselen tussen die verschillende pagina's. Hier zien we nu de begeleiding, oftewel GPS-bediening voor het rechtrijden met verschillende instellingen daarvan. En zo zijn we weer terug bij ons dashboard. Mochten jullie nou nog vragen hebben over deze of andere video's, neemt u dan contact met mij of een van onze specialisten op. En vonden jullie dit een leuke video? Geef ons dan een dikke duim en vergeet vooral niet ons kanaal te abonneren, zo mis je geen enkele video. Dank jullie wel en tot de volgende!